Ik ken het net, het is je zo rumoerig, maar ik begreep dat we live erin zijn. Want de uitslag is bekend van de gemeente Dantumadiel. De einduitslag is bekend, de zitten binnen bekend. De meeste stemmen die gonnen naar gemeentebelangen Dantumadiel, die hebben won 4 zitten. En ja, ze zijn helemaal enthousiast. Ik ren even naar de listloeker daar. Hij had de trin wat in negen. De allergrootste. Ja, Qua uitslagen. qua uitslag wel. Qua aantal stemmen is dat zo. En we hier natuurlijk ergens op hoopt, hè, maar doe leeft een beetje in een bubbel in die tijd van campagne. Hè, want het is al onze club die doet het best goed. Oren doet het echt goed. En we gaan in de andere 4 hier heel wat inzetten. Dan zoet genoeg werden en zo de kiezer dat ik zien. En staat het er nou uitziet, liep het dat er heel wat op. We slaan puzzelen. Ja, nou ja, qua coalitievorming bedoel, dan Safi je ben we natuurlijk nog net. Het is letterlijk een peertel alleen dat we deze uitslagen. En we zitten nu natuurlijk helemaal in een euforische stemming. We zijn echt uit te schroeven. 4 zitten. Ja, 4 zitten en dan komt er een hertelling en dan uiteindelijk gaat er nog misschien wat de rest stemmen te verdelen. We moeten maar even zien wat het aan helemaal definitief wordt. Maar we gaan in elk geval die 4 zitten binnen. En ja, we gaan zien wat de komende tijd dus brengt. Lokwenske. Dankjewel. En de andere partij, NAI, BBB, 2 zitten. Staat nou liekert die reactie? Boven verwachting. Onvoorstelbaar, ja. Hoe viel dit? Nou, dit viel geweldig, ja. Ik hoef het net alleen te doen. En wij krijgen er een voet tussen. Goed, Lokwenske, gefeliciteerd en succes de komende 4 jaar. Dank u wel.